Je noemt jezelf Nederlandicus, maar hebt nog nooit een kind leren praten. Je noemt jezelf Nederlandicus, maar hebt nog nooit een mens leren schrijven. Je noemt jezelf Nederlandicus, maar hebt nog nooit een wezen leren lezen. Je noemt jezelf Nederlandicus, maar hebt nog nooit een bezoek gebracht aan Zuid-Afrika, Indonesië, Bonaire of Sint Eustatius. Je hebt plechtig beloofd zoveel mogelijk Surinaamse jongeren van A tot Z te leren. Maar vertikt het om je aan scholen buiten de grenzen van zorg en hoop te committeren. Je noemt jezelf Nederlandicus, maar onderwijst de taal alleen aan Kawish, Afanaisa, Jennifer en Rosander. Wordt het geen tijd om ook te onderrichten aan de buitenlander? Je noemt jezelf Nederlandicus. Leer de taal dan ook aan de Braziliaan, Chinees, Cubaan, Guyanees, Haitiaan en wie weet zelfs de Rus. Je hebt je aangesloten bij de groep van eerste graads leraren, maar heb de leerlingen nog nooit een ander schoolvak dan het Nederlands laten ervaren. Je ligt al jaren wakker omdat je precies wil weten hoe het met de bepaling van gesteldheid is gesteld. Maar heb nog nooit iemand over het verschil tussen haar en de bijwoordelijke bepaling van hoedanigheid verteld. Mogen we je überhaupt tot de taalkundigen rekenen? Nee, want er is maar één taal die je zonder aarzeling kunt spreken. Gefeliciteerd iedereen, dank u wel, goedenavond.